Welkom bij NH Next. Daar zijn we. Goedemiddag dames en heren en welkom bij NH Next. Het komende uur ben ik er met een bijzondere tafel. Van harte welkom allemaal bij deze Terra Technica Tech Talk. Ik ben blij dat jullie er zijn. Mijn naam is Petra Wijvoet. Ik ben projectleider Terra Technica namens Hogeschool in Holland. En vandaag neem ik jullie mee langs een aantal mooie duurzame energieprojecten. Projecten waarin Terra Technica een bepaalde rol heeft. En welke rol, daar horen jullie straks veel meer over. En er zijn in deze regio zoveel mooie initiatieven. En als het gaat om energietransitie. En die projecten die ik jullie vandaag laat zien, dragen daar ook aan bij. En of dat nu is door onderzoek of doordat er creatieve oplossingen voor vraagstukken worden bedacht. Uiteindelijk gaat het allemaal om samenwerking. Samenwerking tussen veel verschillende partijen, lectoren, docenten, onderzoekers. En vergeet vooral niet de bedrijven, de overheden. En vandaag heb ik een aantal hoofdrolspelers aan tafel. Maar nu even in het kort, wat is Terra Technica? Een filmpje. Welkom bij Terra Technica. Wil je weten wat Terra Technica doet en hoe je mee kan doen? Dit vertellen we je in de komende anderhalve minuut. Nederland heeft grote ambities als het gaat om de energietransitie. Dit vraagt om onderzoek, innovaties en goed opgeleide mensen. Als het om duurzame energie gaat, dan is Noord-Holland Noord de regio om te experimenteren en te onderzoeken. De regio heeft namelijk veel natuurlijke voordelen, zoals de meeste wind- en zonuren van Nederland. Het is omringd door water, heeft potentie voor aardwarmte en doordat het ook nog eens ruim is opgezet, is hier veel plek om te experimenteren. In de regio zijn slimme bedrijven gevestigd, met veel innovatiekracht en er is goed technisch en bedrijfskundig beroepsonderwijs. Maar hoe breng je dit allemaal samen? Daar komt Terra Technica om de hoek kijken. Terra Technica brengt ondernemers, overheden, lectoren, docenten en studenten samen om te werken aan onderzoek en oplossingen. Door te signaleren en projecten te faciliteren. Door projecten aan te jagen die de kennis over de meest slimme en duurzame technologieën vergroten. Kennis die bijdraagt aan de energietransitie en digitalisering. Zo geeft Terra Technica de toekomst energie. Wil je meewerken aan onderzoek? Of heb je een vraagstuk? Meld je dan aan op terratechnica.nl en doe mee. Ja, en de eerste hoofdrolspeler zit naast mij, Jos van Dam. Jos is docent bouwmanagement bij de Hogeschool in Holland. En ook zelfstandig bouwmanager. En al de laatste 3 jaar als projectleider van de Hackathon Planet Texel betrokken. En ook hier aan tafel, heel blij met jouw aanwezigheid, Lars Sennen. Jij bent student bouwmanagement en vastgoed bij Hogeschool in Holland. En je hebt ook deelgenomen aan de Hackathon Planet Texel. Dus ik ben heel benieuwd naar jouw ervaringen. Maar Jos, Planet Texel, vertel, wat is het? En wat is er zo uniek aan? Ja, het unieke aan Planet Texel is dat studenten van verschillende opleidingen samen oplossingen gaan bedenken voor 3 jaar terug een zelfvoorziende Texel, vorig jaar over mobiliteit. Je moet je voorstellen, 1 miljoen mensen gaan per jaar naar Texel toe. En hoe mooi zou het zijn als we hun auto laten staan en dat er oplossingen komen om over het eiland op een andere manier je te bewegen. En studenten van landscape, bouwmanagement, maar ook elektrotechniek, vliegtuigbouw, business studies, werken dan samen aan oplossingen. En dat is heel uniek om al tijdens je studie zeg maar zo'n ervaring op te doen. Ja, en hoe pakken jullie dat dan aan? Wat is dat dan zo'n week? Wat gebeurt er dan? Ja, de afgelopen 2 jaar konden we een week op Texel zijn. Ja. Maar we hebben nu een aangepast programma. En dat doen we over 20 weken. Ja. Iedere woensdagmiddag om de 2 weken werken ze dan samen. Vooralsnog online. Maar dan krijgen ze masterclasses over biomimicry. Wat kun je leren van de natuur om ook technische oplossingen te bedenken. Design thinking, hoe ontwikkel je een prototype en hoe vernieuw je dat? Ja. En we hebben ervaren, zeg maar, dat kan Lars misschien straks nog wel zeggen, hoe het is dat je
eerst begint als vreemden voor elkaar en dan tijdens zo'n proces ziet dat er verschillende mensen verschillende inbrengen hebben en tot andere oplossingen komen dan wanneer je alleen met vakgenoten aan de gang bent. Dus die multidisciplinaire teams, die zijn echt cruciaal hierin om tot innovatieve oplossingen te komen. Dat is cruciaal. Ja. En ook het ervaren wat Texel is. Het is een apart eiland, wat echt eigenwijze mensen die gewend zijn om het zelf oplossingen te bedenken, om in wisselwerking met hun zeg maar bezig te zijn. Oké, dus je zegt eigenwijze mensen, eigenwijze organisaties misschien. Die willen natuurlijk ook wel dat zo'n week iets oplevert. Wat kan je daarover vertellen? Wat heeft een Texelaar of een organisatie hier aan? Nou ja, we werken aan vraagstukken van Texel. Van en voor Texel. Dus die komen ook uit Texel. En we zijn nu ook bezig met een kenniscentrum op Texel, zodat de vragen van eilanders, van ondernemers, van de gemeente, zeg maar, beantwoord kunnen worden door afstuderen, stagiaires of projectmatig. En wat het oplevert. 2 jaar terug hadden studenten een fonds bedacht om geld van en voor bewoners te besteden aan projecten van dorpsgemeenschappen. Ja. En als die een goed idee hadden, kon dat ook uitgevoerd worden. En dat is een idee wat nog niet bestond, maar wat wel praktijkkracht heeft. Ja, en afgelopen jaar ging het over duurzame mobiliteit. Die 1 miljoen, die 1 miljoen toeristen. Studenten hebben toen een taxferium bedacht. Ja. Dus dat je of in Den Helder of via de Teso aan de andere kant zeg maar, je auto zeg maar, kan stallen. Ja. En daarna ervoor gezorgd wordt dat alle spullen naar je huisje gebracht worden of naar je hotel. En dat je op het eiland een zodanig vervoerssysteem hebt dat je de auto eigenlijk niet meer nodig hebt. Ja. En daar hadden andere studenten daar weer oplossingen voor. Ja. Hou hem even vast, want daar willen we straks nog even verder over. Maar Lars, jij hebt meegedaan. Waarom moet je nou als student aan zoiets meedoen? Wat is dat? Ja, het grappige aan het hele verhaal is dat ik dat eerst zelf ook niet zo goed wist. Jos had mij al een keer eerder gevraagd en ik dacht, ja, het is misschien wel interessant, maar hoe ga ik nou regelen? Uiteindelijk was het zelfs zo dat Jos me persoonlijk nog een mailtje heeft gestuurd of ik wel of niet eigenlijk nog wel mee wilde. En ik dacht, ja, dat kan mij het eigenlijk schelen. Dus ik ben uiteindelijk wel gegaan. En het leuke eraan is dat je eigenlijk veel meer leert dan je van tevoren in kan schatten wat je kan leren. Zo kom je jezelf ook tegen, wat op zich een interessante leercurve is. Maar wat voor mij het meeste inzicht gaf, is echt het samenwerking dus met andere opleidingen. Omdat die toch heel anders denken dan dat jij doet. Ja, kan je daar een voorbeeldje van noemen? Van wat je dan precies daarin geleerd hebt of wat je... waar je jezelf tegen bent gekomen, zoals je net al zei. Ja, het sterkste voorbeeld is denk ik gewoon echt, als ik een oplossing denk, wij zijn van de opleiding wat praktischer qua oplossingen, lekker simpel. Dus dan merk je toch dat mensen die andere opleidingen doen, andere zicht op dat soort dingen hebben. En die reageren heel anders op scenario's en die komen echt met totaal andere ideeën. Echt dat het gewoon geen raakvlak eigenlijk met elkaar heeft. En hoe ga je dat dan samenvoegen om toch tot een goede oplossing te komen. En daar komen wel altijd de beste oplossingen uit, denk ik. Ja, nou, dat klinkt heel goed. Daar zullen de opdrachtgevers ook blij mee zijn, creatieve oplossingen. Ja, uiteindelijk zijn er ook echt mooie resultaten neergezet. En ik vond het ook wel bijzonder om ook te zien in de kranten en dat soort dingen, dat er wel echt dingen gedaan worden met de ideeën die je bedacht, dan niet precies hoe je het zelf hebt gedaan. Maar je merkt wel dat daar in de achtergrond wel rekening mee gehouden is, zeg maar. Ja. Ja. Ja, dus in de krant veel publiciteit. Zelfs heeft het de tafel van minister van Engelshoven bereikt. Dus in dat opzicht, Planet Texel doet het goed, Jos. Dat, maar Lars, nog even. Zou je nog kunnen zeggen, wat vond je nou de meest toffe ervaring op Texel? Je zou het niet zeggen, maar het is toch wel echt het Texelse, zeg maar. Op een gegeven moment deden we een fietstocht. En het regende echt hard. En iedereen was op een gegeven moment doorweekt. En dat zijn dus ook momenten waar je jezelf dan tegenkomt. Je zit op die fiets. Je bent er dan toch. Je bent al zeiknat. Ja, laat fiets dan nog maar een stukje verder, zeg maar. En dan met een groep mensen die je in een korte tijd best wel goed leert kennen. Omdat je echt opgesloten zit met z'n allen eigenlijk. Het zorgt er toch wel voor dat je een leuke tijd op die manier beleeft. Ondanks dingen die dan misschien niet ideaal zijn normaal gesproken. Ja. Ja, dus dat met elkaar het doormaken, dat is wel een heel veel. Dat maakt het wel echt heel leuk, die ervaring. Ja, absoluut. Ja, dit jaar
dat op deze manier, zoals Lars het beleefd heeft, gaat het niet lukken. Maar wat zijn de plannen voor dit jaar, Jos? Je zei het al eventjes, meerdere weken. Hoe ziet dat eruit? Ja, dus moet je voorstellen dat wat we normaal doen bij een kick-off, gaan de studenten elkaar leren kennen en die ontmoeten elkaar fysiek. En we hebben nu afgesproken dat de studenten elkaar via GetMeebo gaan ontmoeten. Dat is een online platform waar je allemaal achter een camera staat en over een soort eiland rond kan lopen en elkaar vragen kan stellen. Ja. En we hebben dit jaar Lars als studentassistent samen met Nienke Damink gevraagd. En zij gaan dat begeleiden en hebben ook de ideeën, zeg maar, om bij die kennismaking te helpen. Dus je krijgt een soort virtuele wereld om elkaar te leren kennen. Ja. We hebben dat zelf met docenten met Kerst gedaan. Nou, het was voor het eerst sinds een half jaar dat ik een docent een kwartier sprak. Nee? Face-to-face. Dat komt gewoon niet meer voor, want je hebt normaal alleen maar werkafspraken. Ja. En wat we ook doen is, we hebben ook contact met middelbare scholen op Texel. Het is heel belangrijk dat jongeren op Texel, zeg maar, onderwijs kunnen volgen. Gaan studeren en dan bij voorkeur weer terugkomen. Dus we hebben een samenwerking met de OSG op Texel. Ja. En onze studenten kunnen de scholieren ook gaan interviewen. Want zij zijn de bewoners van de toekomst en ook de gebruikers van de toekomst, ook als het gaat over mobiliteit. Ja. Dus we laten jonge studenten ook praten met scholieren. Ik had vandaag daar een gesprek over met de directeur van de OSG. En daar komen weer nieuwe ideeën uit. Ja. En die hadden we nog niet eerder bedacht en die gaan we nu toevoegen aan het project. Ja, mooi hoor. Dus het is nu gewoon uitgespreid over meerdere weken. Een dagdeel in de week. In het begin veel online. En natuurlijk hopen dat je straks ook nog naar Texel toe kan. Hè, aan het eind nog even. Tweede periode vanaf april hebben we al. Is het plan van, als we dan weer op locatie kunnen, dan gaan we een dag naar Texel. Ja. En bij de eindpresentatie in juni gaan we dat presenteren aan een jury. Wethouder van Texel, directeur van In Holland, directeur van de OSG. Dus we hebben zoveel contacten om het zo echt mogelijk te maken. Ja, en dan gaan ze ook weer aan de slag met het thema mobiliteit dus. En beduren ze daarmee voort ook op de oplossingen van vorig jaar? We dragen ideeën aan van afgelopen jaar. Ja. Gaan ze kennis mee maken. En we gaan een paar groepen bezig met mobiliteit naar Texel toe. En hoe werkt dat met de TESO en de haven? Als je op Texel aankomt, dan is de haven nu een beetje old-fashioned. Dat geeft niet echt een toeristisch gevoel. Dus die kan wel iets gebruiken. En een andere groep studenten gaan bezig met mobiliteit op Texel. Hoe kun je daar het vervoer vereenvoudigen en minder energie slurpend maken en betere spreiding zorgen over het eiland? Ja, dat moet ook heel veel goede ideeën opleveren voor dit soort organisaties. En dat maakt het zo leuk, hè? Die samenwerking, die uitwisseling tussen de frisse nieuwe ideeën van studenten zoals Lars en al vele anderen. Dus en nu dit keer dus onderdeel van het curriculum. Dat is ook wel heel erg mooi. Ja, hè? Ze krijgen daar studiepunten voor. En we zijn bezig, zeg maar, in fase, zeg maar, om het ook nog te vergroten. Dus we gaan van 2 studiepunten, willen we het volgend jaar naar 5 tot 10 studiepunten kunnen vergroten. He, zodat het nog meer body krijgt. Ja. Want je moet er echt wel wat voor doen. Want je denkt dan van, dat is een weekje. Maar er was ook een student die op het einde zei van, het kostte me 10 jaar van mijn leven. Maar ik had het voor geen goud willen missen. Ik denk dat menig docent daar ook wel zo over dacht, als ik me niet vergis. maar een geweldige ervaring inderdaad. Ja. Hey Lars, en als jij nou eens een oproep nog zou mogen doen aan aan studenten van die hier naar kijken. Wat zou je dan zeggen? Ik zou zeggen dat je jezelf wel een kans ontneemt als je niet mee zou gaan. Naast iets voor jezelf leren is het ook interessant om een keer inzicht te krijgen in wat andere mensen dus doen. En niet alleen andere disciplines, maar ook wat meer achtergronddingetjes. Zoals hoe gaat de gemeente met bepaalde dingen om. En dat zijn best interessante dingen om daar ook achter te komen, zeg maar. Want was dat verrassend voor je, hoe de gemeente dan omgaat met ideeën? Nee, wij gaan in de opleiding er wel enigszins diep op in. Ja. Dus ik wist wel het een en ander. Maar goed, als je het echt zelf meemaakt. We waren ook echt in de gemeenteraad, zeg maar. In de hal waar ze normaal vergaderen. En we deden echt een spel daarmee.
Om te kijken hoe dat er normaal toe gaat. En dan krijg je toch wel een andere kijk, omdat je toch weer met al die verschillende mensen weer allemaal het op eenzelfde iets uit moet komen. En dat is toch wel weer een terugkerend thema. En dat is wel mooi aan de hele week. Nou, geweldig. Dus studenten, je ontneemt jezelf iets als je hier niet op inschrijft. Dus laat het een aanmoediging zijn om je alsnog aan te melden. Kan toch, hè, Jos? Ja. Kan nog tot maandag. Geweldig. Jos, Lars, dank voor jullie toelichting. En dan gaan we door naar de volgende hoofdrolspelers. Dankjewel. Ja, jij ook bedankt. Ja. Succes. Ja, dankjewel. Oké, we gaan door naar het volgende project. En dat gaat over Stolpenmeester. En Stolpenmeester, daar hebben we een paar hoofdrolspelers in. We hebben Angelique Paulsen, die is online via Zoom aanwezig. Welkom Angelie en namens de Boerderijstichting. En nu schrijft ook bij mij aan Niels Sijpheer. En Niels Sijpheer is expert in duurzame energie en heeft jarenlang voor ECN gewerkt. Ook een bedrijf Energy Go en is sinds kort voor zichzelf begonnen en adviseur ook voor het onderwijs. Geeft training en advies. Dus welkom Niels. Dankjewel Petra. Leuk om er te zijn. Heel erg leuk, ja. En ik ben wel even heel benieuwd. Hoe is dit project nu ontstaan? Kan ik daar het beste Angelie het woord voor geven? Of ja, ik denk dat Angelie echt bij het eerste... Bij het prille begin betrokken is geweest. Angelie zit links van mij. Dus ja, Angelie. Kijken. Hallo. Ik wil daar best iets over vertellen. Als projectmanager vanuit de Boerderij Stichting Noord-Holland. We hadden twee godfathers in dit project. Twee ervaren mannen die allebei een stolp bewonen en ook echt al hun hele tijd bezig zijn met verduurzamen. En dat waren Peter van Zutphen, de voorzitter van de Boerderijstichting, en Fred Gardner, die ook bij jullie wel bekend zal zijn. Zij hebben ideeën besproken en ook onder andere met de Noord-Hollandse Energiecoöperatie gekeken of niet een hele kluit stolpboerderijen verduurzaamd zou kunnen worden in een coöperatie. Toen ze daarover ideeën aan het verzamelen waren, toen heeft Fred daar dieper op doorgedacht. En tijdens het oogstfeest, onze jaarlijkse evenement van de Boerderijenstichting, schoot hij Peter aan en deed hem een voorstel om dit project te beginnen met Hogeschool in Holland. Peter, zoals die is, die sleurde hem meteen het podium op en zei: Fred, zeg maar tegen de zaal wat je wil. En Fred heeft het toen gepresenteerd en dat is eigenlijk de start van dit project geworden. In de pauze kwamen er al 3 stolpeigenaren naar mij toe die mee wilden doen. En dat is later nog veel succesvoller geworden. En hoeveel boerderijen heb je nu uiteindelijk betrokken, Angelie? Nou, we hebben gebruik gemaakt van onze digitale stolpencommunity. Dat is een omgeving van stolpeigenaren die elkaar helpen met allerlei technische vragen of vragen over de boerderij. En daar kwamen uiteindelijk 18 serieuze kandidaten uit naar voren. En dat was eigenlijk misschien net iets te veel, omdat het eigenlijk hele uitgebreide projecten zijn bij Stolpenmeesters. Dus we hebben van 16 zijn er uiteindelijk alle gegevens binnengekomen. Ze hebben alles moeten blootgeven, hun energierekening, hun vierkante meters, hoe hun stolp in elkaar zit. En uiteindelijk zijn er 8 stolpboerderijen overgebleven die in dit project hebben meegedraaid. Ik kan me heel goed voorstellen dat verduurzaming van zo'n stolpboerderij is best ingewikkeld. En daarvoor heb je samenwerking nodig. En Niels, hoe is dat dan met het onderwijs gegaan? Wat kan je daarover vertellen? Nou, we hebben 2 opleidingen betrokken bij dit project. Dat was bouwkunde uit Haarlem en ook een deel in Alkmaar en werktuigbouwkunde. En eigenlijk net als in de echte wereld zie je dat in het verduurzamen van de gebouwde omgeving er altijd een spanning zit tussen het bouwkundige deel, het installatietechnische deel. De mensen begrijpen elkaar vaak nog niet zo goed. Ja, en dat zie je eigenlijk ook wel terug in dit project. En daarom vonden we het toch leuk om met die 2 opleidingen samen multidisciplinair hieraan te werken. Daarin hebben we een hoop geleerd, de studenten ook. En dat kan ook altijd natuurlijk nog weer beter. Dus in een vervolg gaan we daar natuurlijk ook weer wat meer aandacht aan die integratie besteden.
Maar we hebben totaal 90 studenten gehad. 90 studenten? Ja, 30 werkgebouwers ongeveer, 60 bouwkundestudenten die hieraan hebben gewerkt. Corona maakte het ook wel moeilijk om het echt parallel te doen. Ja. Want samen met Peter van Zutphen, de voorzitter, en Angelie hadden we leuke ideeën bedacht om ook samen op locatie van boerderijen te kunnen werken met studenten. Ja, dat hebben we natuurlijk niet kunnen doen. Nee. Dus veel moest online gebeuren. Waardoor ook echt de teams niet elkaar, de werktuigbouw en de bouwkunde teams, elkaar hebben kunnen ontmoeten. Ja, en, dus het was allemaal digitaal, die ontmoetingen. Ja. Die, maar ja. Ondanks eigenlijk die handicap en de inspanning die we met elkaar geleverd hebben en de colleges die ook online zijn verzorgd, onder andere door experts vanuit de Boerderijstichting ook en docenten vanuit in Holland, nou, ikzelf, hebben we toch de studenten inspiratie, input, gereedschap en middelen gegeven om echt aan de slag te gaan met de boerderijen. En ja, de eerste presentaties aan de bewoners heb ik gezien nu. Hoe meen je dat? En dat is erg leuk. Ja, dat is. Het is de opdrachten vanuit de stolpeigenaren waren heel divers. Mm-hmm. En dat maakt het natuurlijk ook weer spannend voor onderwijs. Want hoe beoordeel je dat? Ja. De een wil alleen een badkamer op de bovenste verdieping. De ander wil zijn hele boerderij, bij wijze van spreken, energie-neutraal hebben. Dat is heel verschillend. Maar toch moet je daar natuurlijk een opdracht omheen gaan formeren. Wat ik nu teruggezien heb, is eigenlijk vooral enthousiaste bewoners die heel blij zijn met wat er ligt. Die willen daar meer verder mee. Kunnen we nog terugkomen met vragen? Hoe gaan we dat organiseren? Studenten die daar enthousiast van worden. Dus ja, dit project was echt een succes, mede met hulp vanuit de Boerderijstichting. Ja. En het enthousiasme van de docenten werktuigbouw en bouwkunde. En we hadden echt ook een heel mooi team om dat te doen. En studenten en docenten bouwkunde en werktuigbouwkunde. Hoe uniek is dat, die samenwerking? Zijn er al eerder ervaringen op gedaan of was dit eigenlijk de eerste keer? Voor zover ik weet, maar ja, ik ben een beetje groen natuurlijk sinds een jaar nu betrokken. Is dit voor het eerst dat je echt gezamenlijk aan een project werkt? En is ook wel iets waar ik hoop ook in de toekomst nog verder aan te kunnen bijdragen. En waar ook van de opleidingen van zeggen van ja, dat moet toch ook wel gaan gebeuren. Je ziet dat de docenten van het werktuigbouw en bouwkunde allebei willen werken aan die integratie met elkaar. En ja, dat we projecten gaan zoeken om dat ook te bewerkstelligen met elkaar. Ja, want dat is dan ook de uitdaging, hè, met energietransitie. Je kan het niet vanuit één vakgebied alleen bekijken. Je moet echt over de schutting van je eigen vakgebied met collega's van andere disciplines praten om ook daadwerkelijk die verduurzaming te hebben. Ja, dat klopt. En dat is niet voor iedere student weggelegd natuurlijk. Of niet iedere student vindt dat ook leuk. Hè. Ja. Er zijn altijd studenten die het heel leuk vinden om diep ver in hun vak te gaan. Hè, die daarin door willen gaan. Ja. Maar er zijn ook zeker studenten die het leuk vinden om meer van een ander vak en meer van een andere opleiding ook te weten. Meer de gezamenlijke taal met elkaar te gaan leren spreken. En dat zag je ook met Planet Tessel, wat Jos net vertelde. Ja. Daar heb je een ander soort student soms. En, dus het gaat echt niet alleen over inhoud. Het gaat ook echt van hoe praat je met elkaar en hoe werk je naar zo'n toch uitdagend gemeenschappelijk doel toe. Zeker. Ja. Ja, Angelie, ik hoor net Niels zeggen van we hebben adviezen opgeleverd aan bewoners van Stolpen. Die zijn daar heel blij mee. Hoe zie jij dat? Wat heb jij teruggekregen van de bewoners? We zijn dit project begonnen omdat we graag wilden dat de stolpeigenaren meer kennis kregen. Dat ze geïnspireerd zouden worden en dat ze betere opdrachtgevers zouden worden uiteindelijk als ze hun stolpen of hun project zouden verduurzamen. En ik heb net gebeld met iemand die vandaag een presentatie heeft gehad van jullie studenten. Willemieke Ottevanger en Cybus Karspel, die heeft een prachtige langhuisstolp. Maar ze heeft daar ook een kapberg bij. En daar hebben studenten een nieuwe bestemming voor ontwikkeld. Bouwkunde heeft bedacht. Dat wordt een gebouwtje met twee appartementen erin. Werktuigbouwkunde heeft het helemaal verduurzaamd en zelfs min op de meter gekregen, wat echt heel, heel bijzonder is. En Willemieke die zei petje af. Ik heb ze echt met een kluitje in het riet gestuurd. En ze kwamen met een hele stevige rietstengel terug. Ik heb een prachtig filmpje gezien. Ze hebben het heel inzichtelijk gemaakt voor mij als stolpeigenaar. En het enige wat ze zei was dat ze tussentijds wat meer
oplevering had willen zien, omdat het project was in het begin begonnen en nu kreeg ze zo'n prachtige presentatie, maar daartussenin gebeurde niet heel veel en zij had dat project graag willen volgen als belangstellende eigenaar. Maar voor de rest was ze helemaal tevreden en voelt ze zich geïnspireerd om hier verder over na te denken en verdere stappen in te ondernemen. Dus dat is precies wat we wilden. Dus je hebt nu ook daarmee ook echt kans dat deze stolpeigenaar ook echt iets gaat doen met die adviezen. En zelf dus beter opdrachtgever kan zijn naar de bedrijven die die boerderij kunnen gaan verduurzamen. En wat mij ook wel aanspreekt is dat studenten dus ook filmpjes hebben gemaakt erover. En zo zie je volgens mij dat er ook weer nieuwe middelen worden ingezet. Het voordeel van deze crisis is dat je ook wel inventief gaat worden. En Angelie, ik hoor van dat ze van de ene kant wat eerder terugkoppeling had gewild van studenten. Maar dat in het algemeen dus heel positief wat studenten opleveren. Wat vind jij persoonlijk de uitdaging die je hebt om met het onderwijs samen te werken? Want dat is natuurlijk een heel andere dynamiek dan dat je voor jezelf werkt. Hoe heb jij dat ervaren? Nou, voor de Boerderijstichting is het heel bijzonder en ik denk heel positief om samen te werken, omdat we jonge mensen hebben die gaan nadenken over het gebouwtype stolpboerderij. En dat is precies wat we wilden. En ik denk dat het voor de studenten, zoals we het nu hebben gezien, heel bijzonder is om in het echi gewoon hun ideeën te kunnen vormgeven en ook nog kans te hebben dat die uiteindelijk worden uitgevoerd. Wat maakt dat er eigenlijk ook meer druk op die studenten staat, maar dat de creativiteit ook echt wordt gestimuleerd om er iets van te maken. Ja, nou dat klinkt echt heel goed. En en nu hebben we mooie adviezen gekregen. Niels, blijft het hier nu bij? Of zijn er nog plannen om verder te gaan met stolpen meester? Nee, we gaan zeker verder. En daar zijn we ook samen met de Boerderijenstichting, hebben daar al een vervolg voor ingezet. Om ook bij het Waddenfonds nog voor wat ondersteuning te vragen om dit uit te breiden. De manier van werken met studenten, hoe we het doen ook naar de hogescholen in het noorden van het land. Om eigenlijk dit ook te laten zien daar. We weten natuurlijk nog niet of dat gehonoreerd gaat worden. Het stolpenproject gaat ook door. We willen zeker weer een tweede versie, dit een tweede keer gaan doen. Waarbij we ook weer beter gaan kijken naar de integratie tussen werktuigbouw en bouwkunde. En laten we hopen en bidden dat, dat corona weer wat meer ruimte gaat bieden als we dit voor een tweede keer gaan doen. Ja, de bewoners staan daarvoor in de rij. En mijn hoofd draait ook heel erg over het vervolg. Hè, van wat zou je de bewoners die nu hebben meegedaan en de eigenaren die nu hebben meegedaan in het vervolg nog kunnen bieden bij hun besluit om daadwerkelijk ook iets te doen. Nou, en dat is best spannend en dat werd in het begin ook al best spannend ervaren door in Holland. Want ja, dan kom je natuurlijk ook wel weer in het veld van de adviesbureaus, de aannemers, de installateurs en de bouwers. En daar heb je ook wat regels te volgen vanuit in onderwijs. Ja. Dus we moeten goed kijken van hoe kunnen we toch wat in het vervolg gaan betekenen, zonder dat je dat doet op een manier die mogelijk problemen kan gaan geven. Dus daar zijn we heel scherp op. Maar daar ligt bij mij wel wat motivatie om daar toch te gaan verkennen hoe ver kunnen we daarin gaan. Want ik merk ook dat de studenten dat leuk vinden. Ja, nou dat klinkt ontzettend goed. En die opleidingen, kunnen die nog meer op elkaar worden aangepast, zodat er ook echt in multidisciplinaire teams aan dit soort vraagstukken worden gewerkt? Want het is natuurlijk wel een hele uitdaging, hè? Want twee aparte opleidingen en zie dat maar eens goed bij elkaar te brengen. Zeker, en dat gaat ook niet in één keer. En wat we nu zagen, gewoon heel praktisch, is dat de periodes bij werktuigbouw en de lessen en de colleges die de studenten krijgen bij werktuigbouw niet parallel liepen met de studenten van bouwkunde bijvoorbeeld. Bouwkunde is er ook nog wat langer mee doorgegaan. Dus wat je nu ziet, de docenten zijn enthousiast. Het team Henny van der Zee, Walter Kales, we hebben Peter Dieseveld en natuurlijk nog Pieter van der Klei. Die zijn echt enthousiast en die zijn nu met elkaar aan het kijken. Hoe kunnen we de lessen die we met elkaar hebben zo plooien dat er elementen in komen die in het project van de stolpenboerderijen allemaal aan de orde gaan komen? En hoe kunnen we ervoor zorgen dat we dat meer gaan stroomlijnen?
Dus dan ben je zo weer een jaar verder, want dat curriculum moet je daar natuurlijk een klein beetje op gaan aanpassen. Ja, dus je bent niet alleen uiteindelijk met energietransitie bezig, maar je bent ook met innovatie binnen het onderwijs bezig. En ja, dat vind ik al een hele mooie wisselwerking. Angelie, dankjewel voor je toelichting. Niels, hartelijk bedankt. We zijn weer heel wat wijzer geworden. En ik wens jullie heel veel succes met de tweede ronde van het Stolpen Meesterproject. Ja, dankjewel. En heel leuk dat we hier mochten vertellen erover. Ja, oké. Okay. Nou, dan gaan we alweer verder met een heel ander project. Want dit is een Europees project. En dat heet Positive. En daarvoor wil ik Martijn de Vries vragen om aan te schuiven. En Martijn die heeft al enorm lang ervaring met internationale projecten. Als adviseur, initiator, ontwikkelaar, projectmanager. En zowel subsidieprojecten op nationaal gebied, maar ook internationaal, zoals dit project Positive. En dat zet je nu in voor de Energy Coalition, Martijn. En kan je wat vertellen? Welke functie heb je nu in Positive? En wat is het eigenlijk? Het klinkt positief, maar we willen het graag weten wat het echt is. Ja, dat is ook een hele, hele positieve functie. Ik hou me ook heel vaak vast aan de naam van het project. Dat inderdaad, dat houdt de spirit hoog. Je vroeg naar de functie. Ja, ik ben officieel dan Lighthouse City Manager. Nou, dat vindt men dan in Europa helemaal mooi om van die grote titel eraan te geven. Ik vind het ingewikkeld klinken. Ja, dat klinkt ook ingewikkeld voor zeker als je daar wat op een afstandje naar kijkt. Ja. Maar het houdt eigenlijk zoveel in dat ik verantwoordelijk ben voor het project wat wij doen binnen Positive in Alkmaar, in de regio Alkmaar, in de stad Alkmaar eigenlijk. Om ervoor te zorgen dat we onze doelen in het project realiseren. Ja. En dat doen we in totaal met 11 partners in Alkmaar, dus een behoorlijke groep organisaties. Ja. En met z'n allen werken we dus aan het bereiken van energiepositiviteit, zoals dat dan zo mooi heet, daar komt die naam ook vandaan, in Alkmaar. Ja, dus dat uiteindelijk gebouwen of gebieden meer energie opwekken dan ze gebruiken. Moet ik dat zo zien? Dat is precies wat het is, inderdaad. Ja. En dat doen we dan in het project aan de hand van een aantal locaties waar wij een aantal innovatieve technieken, concepten, demonstreren. En die moeten er inderdaad toe gaan leiden dat op die locaties meer energie geproduceerd wordt als dat er geconsumeerd wordt, waardoor je onderaan de streep dus energie overhoudt. Ja, en maar het is een internationaal project. Wat maakt het internationaal? Want ik hoor je nu over Alkmaar praten en allemaal partners. Ja. Klopt, nee, inderdaad. Want dit is nog maar een fractie van inderdaad het hele grote project Positive. Ja. En dat is een project waar in totaal meer dan 40 partners aan meedoen in Europa. Alkmaar speelt een hele belangrijke rol in dit project. Want het is een van de twee lighthouse steden, zoals dat zo mooi heet. En lighthouse steden, vuurtoren. En die naam is gekozen omdat wij een soort van lichtend voorbeeld zijn, zeg maar, voor de rest van Europa. Ja. En dat is dus wat wij in Alkmaar, daarom spelen we in Alkmaar zo'n belangrijke rol. Maar ook in onze zusterstad Évora in Portugal gebeuren ook allemaal innovatieve dingen. Ja, nou, het klinkt super interessant. Ja. En je zegt, we hebben hier gewoon een aantal projecten in Alkmaar. Kan je daar eens wat voorbeelden van geven? Van welke projecten er nu lopen? Ja. We zijn actief eigenlijk in het project in Alkmaar op een aantal demonstratielocaties, fysieke locaties waar iets gebeurt. Nou, een hele bekende is bijvoorbeeld het sportcomplex De Meet, bij de ijsbaan. Daar worden bijvoorbeeld het concept van zonparkeren wordt daar... Zonparkeren, ja. Daar worden een behoorlijk deel van de parkeerplaatsen die er nu zijn, wordt overdekt. De frames staan er al, die zijn net geïnstalleerd. En daar komen zonnepanelen als zeg maar, dak overheen te liggen. Dus het is niet alleen de beschutting voor de auto's, maar het is tegelijkertijd het opwekken van elektriciteit. Die aan de ene kant in het complex van De Meent zelf gebruikt wordt, maar ook gebruikt kan worden om de auto's die daar staan, althans de elektrische auto's uiteraard, daarmee op te laden. Ja, dus dan heb je inderdaad zo'n wisselwerking. De auto die als accu dient en ook weer opgeladen wordt aan het
aan de zonnepanelen. Ja, exact. Ja. In ieder geval die technische mogelijkheid, ja, die zal misschien later nog komen. Maar dat gaan we bij de meent nog niet in eerste instantie doen. Nee. Maar in ieder geval wel de energie die daar wordt opgewekt, ter plekke ook gebruiken. Okay. Ja, ja. Ja, en daar gebeurt nog veel meer bij de meent rondom bijvoorbeeld de warmte terugwinning van de ijsinstallaties die gebruikt wordt om een warmtenet te gaan voeden, zodat ook de ruimteverwarming in het complex op een duurzame manier plaatsvindt. En misschien is daar zelfs wel zoveel over dat daar nog meer gebouwen in de buurt op aan kunnen worden gesloten. Ja. Nou, een ander voorbeeld is bijvoorbeeld dat wij met woningstichting Woonwaard, de flat aan de Van der Veldelaan, de Noordertochtflat, daarmee bezig gaan om daar een gecombineerde zon- en windinstallatie op het dak te plaatsen. Een windturbine, moet ik daaraan denken. Ja, in zekere zin, maar niet zo'n moloch van een molen of zo bedacht. Dat wil natuurlijk niet. Dat is een heel mooi innovatief concept is daar voor ontwikkeld. Die komt op het dak te staan. En het voordeel daarvan is dat die in de zomer vooral het zongedeelte natuurlijk kan gebruiken. En in de winter, als het over het algemeen wat meer waait, de wind, de turbines die er net allemaal wat anders in zitten dan een gewone windmolen, die kan aandrijven. Dus dat wisselt elkaar mooi af in dat opzicht. Ja. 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 Ja, en dan heb ik ook Bloemwijk. Hè? Is onderdeel van het project. En daar is Corporatie van Alkmaar mee bezig. Klopt. Kan je daar nog iets over vertellen? Ja, dat is ook een prachtig onderdeel van het project. Want Bloemwijk is een wijk waar de woningen al wat in ieder geval verouderd zijn in termen van bijvoorbeeld de energiehuishouding, hoe dat is geregeld. Zo lek als een mandje. Ja, dat is inderdaad een toepassing? Zo. Ja, ik denk dat je dat gerust ook zo kunt zeggen. En die wijk die gaat in zijn geheel op de schop. Mm-hmm. En daar is een prachtig plan voor ontwikkeld met respect voor de stijl van zoals Bloemwijk nu is. Maar natuurlijk veel duurzamer en veel meer naar de eisen van deze tijd opgezet. En daar gaan wij onder andere dus ook een aantal innovatieve technieken laten zien. Ook principes op bijvoorbeeld het gebied van of je circulaire bouwmaterialen kunt toepassen op het gebied van driedubbel glas. Warmtepompen, opslagsysteem in de bodem om warmte vast te houden. Een hele trits aan maatregelen die gecombineerd moeten gaan leiden tot uiteindelijk ook weer die energiepositiviteit in Bloemwijk. En dat allemaal dus in Alkmaar, dat is best wel echt geweldig om trots op te zijn. Absoluut. Dat is zeker iets om trots op te zijn. Als je bedenkt dat je inderdaad in Alkmaar iets hebt waar eigenlijk ook heel Europa naar kijkt. Hè? Want ik heb het nu over Alkmaar gehad en over Evora, de zusterstad. Maar er zijn nog 6 steden in Europa die in dit project meedoen. En die kijken ook naar Alkmaar. Wat doen jullie in Alkmaar? En leren daarvan dus, om het ook daar dan toe te gaan passen. Exact. Wat past bij die steden. Exact. Ja. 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 Ja, echt wel helemaal super hoor. En in Holland, wij als in Holland doen mee. Maar ook TNO, hè, onderzoeksbureau. Ja, hoe zie jij het belang van het meedoen van een hogeschool in zo'n project? Hoe kijk jij daar tegenaan? Nou, ik denk dat heel belangrijk, maar ook heel mooi is om te zien. Kijk, het voordeel van een project als Positief is dat het heel praktisch is. Ja. En ik denk dat datgene wat moet gebeuren, bijvoorbeeld ook op het gebied van kennisontwikkeling, maar ook sommige dingen zijn heel strak omlijnd van wat we moeten gaan doen. Een aantal dingen in dit project zijn ook wat abstracter omschreven in termen van, er zijn concepten bedacht die op het abstracter zijn omschreven. Bijvoorbeeld het ontwikkelen van apps om citizen engagement, dat is een mooi woord, de burgerbetrokkenheid te vergroten. Nou ja, dat zijn mogelijkheden die bijvoorbeeld voor een hogeschool ertoe leiden, en dat doen we dus ook met Terra Technica, het ontwikkelen van een app om ervoor te zorgen dat de bewoners van Woonwaard woningen meer interactief met de woningcoöperatie kunnen spreken eigenlijk. Ja. En vice versa. Dus ook de woningcoöperatie kan ook in zo'n app de ideeën die ze hebben snel bespreken met de bewoners. Ja. Nou, en dat zijn dingen die zijn van tevoren niet allemaal uitgekristalliseerd. Daar heeft in Holland van tevoren gezegd, wij willen heel graag meedenken over wat we kunnen doen. Maar dit is een heel mooi voorbeeld van waar dat toe leidt. Ja, want ik weet nog wel in het begin, het was natuurlijk best bepaalde dingen, zoals je zegt, waren vaag. Maar dat geeft je heel veel vrijheid om zelf gewoon mooie invulling te geven en mooie dingen
te gaan doen. Zolang het maar bijdraagt aan het doel van, ja, van het project. Ja, ja. Inderdaad. Nou, een van de andere doelen is een, wat ze zo mooi noemen, een gamification platform. Ja, mogen we ook met elkaar uitvinden wat dat is. Onze studenten staan al in de startblokken. Die beginnen volgende, ja, week. Zou je daar nog wat over willen vertellen? Ja, en dat is ook weer zo'n mooi voorbeeld van die was natuurlijk ook een beetje abstract en vaag omschreven van, hè, een gamification platform. Ik moest heel eerlijk zeggen, het is mijn onderwerp ook niet zo. Maar gelukkig zijn er bij Terra Technica een heleboel specialisten die wel weten wat ze ermee aan moeten. Ja, en wat ik er in ieder geval van geleerd heb, wat het is, is ook, dit heeft weer te maken met het bewuster maken van bewoners in Alkmaar van het belang van energie en verduurzaming van energie. En wat we eigenlijk willen doen is zorgen dat we een soort van spel krijgen in een digitale omgeving, ja, waarmee, nou, de doelgroep moeten we nog even specifiek bepalen, maar het lijkt nu wel te gaan om wat jongere mensen, ja, bewust willen maken met een spel van die duurzaamheid. Door bijvoorbeeld in een realistische omgeving op je telefoon duurzame ontwikkeling om je heen te signaleren. Nou, ook dat is weer echt een voorbeeld van een uitwerking zoals Terra Technica dat dan in het project kan doen. Ja, ja, en vanuit in Holland hebben we natuurlijk zoveel experts ook. Hè? Daar sta je versteld van hoe een gemeente is divers, maar een hogeschool is ook ontzettend divers. Dus er is nogal wat expertise in huis die kan bijdragen aan dit project. Dus klopt. Het lijkt mij een geweldige kans om, als dit eenmaal goed is afgesloten, dat je dan ook voor andere projecten in Alkmaar naar Europese subsidiemogelijkheden kijkt. Dat zou een mooie vervolgstap zijn, denk ik. Ja, zeker, zeker. En wat natuurlijk daarbij wel van belang is, is dat zit al in Positief zelf. Hè? Ja. We zijn aan het demonstreren en we zijn aan het repliceren, zoals dat met een mooi woord heet. Dus het herhalen van wat we aan kennis hebben opgedaan. En dat herhalen zit hem bijvoorbeeld in een aantal van tevoren aangewezen gebieden in Alkmaar. Dat is bijvoorbeeld het oude stadscentrum, dat is het Boekelenmeer. Dat is de Kanaalzone, of Alkmaars Kanaal, zoals het tegenwoordig vooral heet. Aangewezen gebieden waarin we de kennis die we opdoen ook daar gaan gebruiken. Dus ja, dat is. Maar dan moeten we eerst dit project wel echt even een succes maken. Nou, heel goed gaan daar doen. Gaan we voor. Martijn, heel veel dank dat je dit heeft willen toelichten. En we komen vast hier nog wel een keer terug om heel veel mooie uitkomsten hiervan te bespreken. Graag. Ja, leuk. Dankjewel. Jij ook bedankt. Nou. En dan het laatste project alweer voor vandaag. En dat is Thuis Duinen 2050. En nu schuiven aan Marjan Joustra van ROC De Kop. En André Schutte, projectleider Thuis Duinen. André, jij werkt samen met de hogeschool hierin. We gaan straks daar van alles van horen. En Marjan, Jij werkt ook in een publiek-private samenwerking, maar dan met TechEd Connect, MBO-techniek verbindt aan de bedrijven in de omgeving. Ja. Hoe ben jij bij dit project betrokken geraakt? Nou, eigenlijk in eerste instantie via Helene Bouwmans, de projectleider nu. Ik had met haar een gesprek. Wij hadden een bepaalde opdracht in mijn project om een databank te maken voor, zeg maar, projecten om het onderwijs contextrijk te maken. Dat is toch een uitdaging die al heel lang in onderwijsland er is. Dus mooie projecten vanuit de bedrijven die dan in echte het onderwijs... Echte projecten. Met een kop en een staart en een opdrachtgever. Nou, ik draai al een tijdje mee, ook in dit vakgebied. Veel ervaringen. 20 jaar geleden ook al eens geprobeerd zo'n databank op te bouwen. En het is een hele lastige manier om het onderwijscontext rijk te maken. En toen kwam ik in contact dus met Helene hier op de hogeschool. En die vertelde mij over haar concept van de kenniswerkplaatsmethodiek. En dat was voor mij echt zo'n eureka-moment dat je soms hebt van, hey, dat is een interessante manier. Een plek in een wijk, in Huisduinen, nou, daar zal André nog heel veel over vertellen. Maar waar je eigenlijk samen met bewoners, met bedrijven, eigenlijk in het echt een dorp, als het ware, als een leerplek gaat ontwikkelen. Nou, en van daaruit heb ik in het project waar ik ook verantwoordelijk voor ben, de contacten gelegd, ook met jou, met Terra Technica. En hebben we nu eigenlijk een hele mooie samenwerking tussen mbo, hbo, bewoners, gemeenten. Nou, eigenlijk een heel mooi voorbeeld van hoe je contextrijk leren echt duurzaam en heel concreet kunt maken. Ja,
Ja, het is geweldig, want ik ben er ook al regelmatig geweest en het smaakt naar meer. Ja, absoluut. Maar André, projectleider Thuis Duinen, jij hebt daar ook... Ik vind het zelf ook al fantastisch klinken wat Jan zegt. En zal ik misschien een beetje vertellen hoe het allemaal begonnen is? Hoe is het allemaal begonnen, inderdaad? Je neemt me de woorden uit de mond, André. Ja, dat is een slechte eigenschap van mij, maar daar zal ik mee stoppen. Hoe is het allemaal begonnen? Eigenlijk waren er altijd al een beetje losvast initiatiefjes op het dorp. Van mensen die met de toekomst van het dorp bezig waren. Maar dat kwam... gewoon niet echt van de grond. Je hebt medewerking nodig, je hebt draagvlak nodig. En dat was een lastig ding. Op een gegeven moment, vanuit de gemeente, werden er als eis van de overheid omgevingsvisies vastgesteld. En Huis Duinen kreeg een pilot van hoe zouden we zo'n visie nou met de bewoners kunnen samenstellen. Dat is een onverwacht leuk en mooi proces geworden tussen de bewoners... aan de ene kant en de gemeentelijke overheid aan de andere kant. Op 5 zaterdagochtenden zaten daar gewoon 40, 50 man over de toekomst van Huis Duinen te werken. En het werd ook gewoon eigenlijk, toen het af was, een hamerstuk. Hoefde niet verder over te gepraat te worden. De visie werd gewoon omarmd door de gemeente. Bewoners en ondernemers hebben gewoon meegedacht vanaf het begin af aan. Ja. En toen kwam een van de... trekkers van die omgevingsvisie, Willem Stam van Den Helden, die kwam naar ons toe en die zei, ja, mooi, zo'n visie, maar een visie, daar moet je nog uitvoering aan geven. En hoe gaan we dat doen? Nou, wij hadden het gevoel dat we eigenlijk een beetje voor de kar van de gemeente werden gespannen. Maar dat bleek helemaal niet zo te zijn. Eigenlijk zijn we vanaf dat moment gezamenlijk opgetrokken en toevalligerwijs aan een borrel kwam ik een docent van in Holland tegen. En dat is 3,5 jaar geleden nu. Ja. Dat is Patrick Berkmoes. Ik ben hem ook zeer dankbaar. En die zag gelijk van, oh, wat zouden mijn studenten in dit traject een fantastische rol kunnen spelen. Elektrotechniek was dat toen. Ja. Zo zijn we begonnen. We hebben ongelooflijk veel strubbels gehad. En eigenlijk met het... al eerder genoemde Helene Bouwman, die als social designer tussen in Holland en ons als projectteam van de wijk of van het dorp zijn gestaan. Toen is er een structuur gekomen waardoor de communicatie op peil bleef en we aan verwachtingsmanagement een beetje konden gaan doen. Ja, want het gaat allemaal natuurlijk op heel verschillende snelheden. Iedereen wordt... onderwijs heeft zijn dynamiek, bewoners die hun eigen... Zeker. Zagen we ook bij het stolpenproject, dat sluit niet automatisch op elkaar aan. Er is niks automatisch in dit proces. Inderdaad. Ja. En kan je eens een mooi voorbeeld noemen, ook als je het hebt bijvoorbeeld over duurzame energie, wat is er ontwikkeld? Als eerste wil ik, de eerste groep die er geweest is, 3 jaar geleden, daar praat ik dan ook mee uiteraard, want die komen bij ons in het dorpshuis, die doen presentaties, die onderzoeken dingen, die praten met inwoners, met experts die wij dan weer uitnodigen. En een van de studenten noemde Huis Duinen het leukste klaslokaal van Nederland. Ja, kijk, dat ik die nog een paar keer voor het voetlicht gooi, dat mag duidelijk zijn. Waarom het leukste klaslokaal? Nou, dan moet je eigenlijk weten wat er gebeurde op die momenten. En de leerlingen werden fysiek ook uitgenodigd op Huis Duinen. En gingen dan, in een soort bootcamp... gingen ze de natuur in, want de oplossingen die wij zochten moesten niet conflicteren met onze omgeving. Ja. We moesten wel gebruik maken van onze omgeving, maar Huis Duinen is een mooi pittoresk dorpje en dat willen we zo houden. Ja. Maar we hebben heel veel uitdagingen en dus in het veld, we hebben het van Texel gehoord, regen maar nat, word maar vies en... voel maar wat er aan wind is in Den Helder. En dan
waait er wel wat los in je hoofd. Dan komen er gedachten. Windmolens? Nee, windmolens zijn eigenlijk altijd een beetje op de achtergrond gebleven door draagvlak. Mm-hmm. Dat willen we liever niet. We vinden die mooi. Getijdenenergie is een onderzoek geweest. Uiteraard zonne-energie. We hebben een fantastische dijk die daar maar ligt als eigenlijk één grote standaard om vol te hangen met zonnepanelen. Ja. Het is niet of we dat gaan doen. Het is niet of dat de wens is, maar het zou kunnen. Ja. Vervolgens moet je dat opslaan. Nou, dan gaan wij niet voor lithium-ion batterijen of voor, nee, zoutwaterbatterijen. Ja. De meest duurzame vorm. En dan is het ook nog eens een keer zo dat dat niet alleen maar in Holland is, maar ook het MBO werkt daarin mee. Ze werken dus niet alleen multidisciplinair, maar ook nog eens door de niveaus heen werken studenten ook met elkaar samen. En naast het feit dat ze dan ook nog informatie bij inwoners, bij overheid en bedrijven weg moeten halen, kun je je voorstellen wat een, ik wou zeggen eigenlijk, ik, in mijn hoofd heb ik wat een zootje dat is, maar eigenlijk wat een dynamiek daar loskomt. Ja. En dat is ook wat ik net ook hoorde. Het is een onvergetelijke ervaring, want je leert anders en je leert ook andere dingen dan dat je verwacht had. En ook hier is natuurlijk weer mooi dat er, ja, het loopt al langer, dus de oplossing van de ene groep is dan weer de input voor de andere groep. Het is als een soort estafette wat je doet. Klopt. Maar Jan, hoe zie jij die samenwerking tussen het ROC De Kop en in Holland? Wat is daar nu de meerwaarde van? Nou, wat je ziet, dat is aan de ene kant op docentenniveau. Want wij organiseren in het kader van de kenniswerkplaats. Ik zei al, het is een kenniswerkplaatsmethodiek. Dus we zijn ook heel erg bezig om daar echt een onderwijsstructuur ook onder te leggen. Dus, en daar in dat kader organiseren we bijvoorbeeld kenniscafés. En dat is eigenlijk een ontmoeting tussen de docenten van in Holland en van het ROC om samen te werken in de projecten waar die studenten ook samen in werken. En toen we dat voor de eerste keer organiseerden, waren het echt mensen die elkaar eigenlijk maar heel weinig tegenkwamen. Je ziet dan toch een bepaalde energie ontstaan tussen die techniekdocenten. En dat ze het leuk vinden om met elkaar hierin in samen te werken. Ook docenten die dan eens even in Den Helder komen kijken en vice versa. En de kracht natuurlijk van onderwijsvernieuwing, van doorlopende leerlijnen en al die thema's die we zo belangrijk vinden in het onderwijs, die ontstaan vaak toch ook door persoonlijke ontmoeting. Ja. En dat mensen elkaar leren kennen in die verschillende niveaus. En aan de andere kant ook de interactie tussen de studenten. Dus studenten van het mbo, studenten van het hbo, die echt met elkaar gaan samenwerken. Daar zitten ook nog wel wat kinderziektes. Het is ook best nog wel lastig om met verschillende niveaus samen te werken. Maar je geeft leerlingen ook een, of studenten van het ROC ook een perspectief op wat het betekent om een hbo-student te zijn. Ja. En wat zo leuk is, dat is ook wel een mooie bijvangst. Dat is dan weer de andere kant op. Wij zijn in Den Helder natuurlijk ook bezig met allerlei projecten om Den Helder op de kaart te zetten. Om ook tegen de mensen in deze regio te zetten hoe mooi het is om te wonen en te werken in de Kop van het Holland. En dat is ook zo grappig dat heel veel studenten uit Alkmaar dan voor het eerst in Den Helder of in Huis Duinen komen. Dan gaat er een wereld open. Ja, maar ook zo van, hier zou ik wel willen werken en wonen. Dus dat hoorde ik Lars net ook in het andere. En we hebben natuurlijk, dit gaat heel veel over onderwijsvernieuwing, om de samenwerking tussen onderwijs en bedrijfsleven. Maar er zijn zoveel bijvangsten ook. Ja. En die zijn zo interessant en die kan je soms helemaal niet voorzien. Ja, maar die zijn ontzettend interessant. En dus je ziet in feite de studenten die leren. Ja. Dat is logisch, vinden we allemaal. Maar dan nog in een echte omgeving. Ja. Echte vraagstukken. Dan zijn het de docenten die leren. Leren van elkaar. Maar ook een nieuwe rol daarin. Loslaten. Ook dat. Dat is voor niemand heel eenvoudig, denk ik. Nee, en, dus in feite gaat het ook over professionals die blijven leren. Wat heb jij als professional geleerd in dit project? Nou, ook wel een beetje dat... Daar ben ik benieuwd. ook wel gek genoeg een beetje dat loslaten. Want we hebben het ook wel vaak, als we nu terugkijken, dan denken we dan een heleboel dingen dat we dat alvast bedachten of zo. Maar het is eigenlijk een proces wat eigenlijk in een soort vliegwiel komt. En uiteindelijk ontdekken we nu een heleboel dingen die daardoor voor een heleboel organisaties die hierbij betrokken zijn heel erg eigenlijk innovatief zijn. Dus een stukje loslaten van je met elkaar in zo'n proces, in zo'n chaos storten. Ja. En dan zien dat alle stakeholders
hier een bepaald belang bij gaan hebben en mensen laten aanhaken. En dus, nou ja, op een bepaald moment kwam ook iemand van de gemeente Den Helder aanhaken. En nu zijn we eigenlijk al een onderwerp op de agenda van de gemeente Den Helder voor haar bestuurlijke vernieuwingsagenda. En dan, oké, dat is interessant. Ja, weet je, en dan dat ontstaat dan. Dat kun je eigenlijk van tevoren allemaal niet. Hè, ik ben ook wel zo dat in mijn bedenk project. Je niet van tevoren vaak. Hè, je hebt een project van 4 jaar en wil je, dat is je stip op de horizon. En nu gaan eigenlijk een hele hoop dingen door dit proces. Vallen wel op zijn plek, maar eigenlijk wel door soms even loslaten, chaos en heel veel tijd en energie en inzet. Hè, want het gaat ook niet vanzelf natuurlijk. Dus dat durven dealen met onzekerheden, met chaos, met onzekere uitkomsten. Nou, daar houden we het in het onderwijs meestal niet van. Nee. Hè, dat, maar ook bewoners, die willen ook weten waar ze aan toe zijn. Nou, en dat de stip op de horizon, die is natuurlijk voor een student een andere als voor een inwoner van Huisduinen. Ja. Dus onze stip ligt vele malen verder, jaren verder. Een student wil eigenlijk aan het eind van zijn project afgerekend worden op het project. Ja. En het project stopt niet. Het is een onderdeeltje om ergens toe te komen. Ja. Dus de docenten moeten meer gaan beoordelen hoe het proces is gelopen. Ja. En natuurlijk wat er ook op is geleverd. Maar de manier van samenwerken, de creativiteit van hoe gaan we met elkaar om, die is heel belangrijk. En wij zien, omdat we daar oog voor hebben, en we hebben daar geprobeerd mee een methodiek voor te verzinnen, dat steeds meer landt in onder andere de gemeentelijke overheid. Ja, die zegt, wij moeten wijkgerichte aanpak, wij moeten met gebiedsplannen. Aardgasvrije wijken, precies, dat is een hele grote uitdaging. Precies, dus we hebben eigenlijk dat onderwijs nu als een basis. Onderwijs en inwoners zijn de basis. En eigenlijk hen te bereiken en te bedienen, daar gaat het eigenlijk om. Ja. Nou, het echt geweldig. Ja, gefeliciteerd met deze mooie tussenresultaten al die we met elkaar aan het behaald hebben. Ja. Ja, dank jullie wel voor jullie toelichting. Want we zijn nu alweer bijna aan het eind gekomen van deze livestream-sessie, van deze tech-talk. En we hebben een aantal hele mooie projecten kunnen laten zien, maar dat is nog maar een fractie van wat we eigenlijk doen. En zo hebben we ook bijvoorbeeld een heel mooi project over een duurzaam energiehuis dat we aan het ontwikkelen zijn samen met het Horizon College. En ook bijvoorbeeld op bedrijventerreinen waar allerlei uitdagingen zijn. En waar studenten zowel vanuit de techniekopleidingen als vanuit de bedrijfskundige opleidingen aan meewerken. En wij willen heel graag op een volgend ander moment jullie ook meenemen in deze hele mooie projecten. Maar dit waren al een aantal projecten die een goede bijdrage aan de energietransitie en vooral ook aan die samenwerking geven die we nodig hebben om tot nieuwe oplossingen te komen. Nou ja, als jij nu ook enthousiast bent geworden over deze projecten en je wilt meer weten van Terra Technica, kijk dan op onze website of stuur een mail naar info@terratechnica.nl. En dan kunnen we samen kijken welke vraagstukken er bij jou leven en hoe dat past ook in het onderwijs en het onderzoek. En zo kan je toch maar tot verrassende oplossingen kan je komen. Nou, ik wil jullie alvast even meenemen naar volgende week. Want volgende week is er weer NH Next, een livestream, een hele week over circulaire economie. En ik wil je echt allemaal van harte uitnodigen om daar ook naar te kijken. Want er komen ook weer bedrijven aan het woord. En hele mooie oplossingen. Maar ook hoe financier je nou die circulaire economie. En kortom, ik denk weer een heel uitdagend programma voor volgende week. Dus aan mijn gasten hartelijk bedankt voor jullie aanwezigheid. Kijkers, heel erg bedankt en ik hoop jullie snel weer te zien. Tot volgende keer.